Voilà. Bonjour. On commence aujourd'hui une petite présentation sur les fonctions des textes et je vais partager le schéma que je vous ai distribué ou qui se trouve dans votre cours Smart School. C'est mieux ça. Donc, la définition les fonctions des textes. Vous savez déjà des cours de néerlandais que chaque document, chaque texte a een certain but. Elke tekst of elk document heeft een bepaald doel. En die verschillende functies van teksten, die zien jullie of die hebben jullie bij Nederlands ook gezien. En jullie gaan daar natuurlijk de juiste Nederlandse vertaling of benaming voor hebben. Ik doe het in het Frans. D'abord, on a la fonction argumentative. Faites attention toutefois, chaque document ou un document peut avoir différentes fonctions. C'est une petite remarque. Een document kan verschillende functies hebben. C'est la fonction qui est prédominante, qu'il faut mentionner quand besoin en est. Je moet het eigenlijk hebben over de dominante functie van het document, als ik je dat zou vragen bij de vaardigheidsproef bijvoorbeeld. We hebben het eerst en vooral over la fonction argumentative. Het woordje argumenten, dat ken je, argumenten geven. Je wil iemand overtuigen van de correctheid van een idee of van een gedachte en je wil je daarvoor baseren op argumenten of voorbeelden die voor jou de waarde hebben van bewijs. Ja? Een heel goed voorbeeld, van iemand die in zijn betoog of in zijn document of wat dan ook de argumentatieve functie gebruikt, dat is natuurlijk onze beste vriend Trump. Want die gebruikt argumenten en die gebruikt voorbeelden die voor hem de waarde hebben van een bewijs. Maar dat is natuurlijk niet allemaal bewezen. Ja? Een discours is een redevoering, bijvoorbeeld. Een interview. Een interview, ja, oké, maar dat is vooral een interview waarin degene die geïnterviewd wordt iemand wil overtuigen van zijn standpunten. Ja? Een exposé scientifique is een wetenschappelijke uiteenzetting. Een publiereportage is een reportage, een soort publiciteit, reclame, maar dat kan bijvoorbeeld ook over een bepaalde dienstverlening of over verzekeringen gaan of over een bank. Je kan dat altijd eens opzoeken, publiereportage, in Google. Je typt dat in en dan geef je exemples of voorbeelden en dan vind je wel afbeeldingen van zo'n publiereportage. En dan snap je dat ook wat beter. Hè? Een plaidoyer is een pleidooi van een advocaat bijvoorbeeld. Een artikel is een artikel. Een essai is een verhandeling. Une discussion, een discussie. Een débat is een debat met voor- en tegenstanders van een bepaald onderwerp. Une critique littéraire is een recensie. Een forum is een forum. Le Courrier. Een forum is ook zoiets van, moeten we mondmaskers verplichten op school, ja of nee? En dan komen experts aan het woord en dan komt de tegenpartij aan het woord en zo verder. Le Courrier des lecteurs is de lezersrubriek, waar lezers zeggen, nee, ik ben het daar niet mee akkoord, daarom en daarom. Oké, on passe à la fonction suivante, c'est la fonction informative. En die functie, de informatieve functie, die is eigenlijk bijna in elk document aanwezig. Want elke tekst, elk document wil wel informatie geven over een bepaald onderwerp. Ja? Maar die functie gaat niet altijd dominant zijn in een document. Dus men wil een onderwerp duidelijker maken, men wil meer uitleg geven over een onderwerp waarvan men denkt dat de ontvanger het nog niet weet of niet kent. Men wil gewoon informatie weergeven, transmettre des infos. Waarin of wat zijn voornamelijk informatieve teksten of documenten? Een programma bijvoorbeeld, een telefoonboek, een uurregeling, een samenvatting, een interview, waar je iets meer leert over bijvoorbeeld de persoonlijkheid van een bekend persoon. Sommaire de revue is een korte inhoud van tijdschriften, korte berichtjes waarin men iets te koop aanbiedt of een dienst aanbiedt of zo verder. Een catalogus, een folder, een prospectus is een brochure, een persartikel,
beschrijvende teksten. Beschrijvende teksten die ons meer informatie geven over een streek bijvoorbeeld, over architectuur, over een bepaalde stroming in de literatuur, in de muziekgeschiedenis. Wat kan dat nog zijn? Beschrijvende tekst. Over een bepaalde stijl van huizen, ik zeg maar van die zaken. Un schéma is een schema, un tableau is een tabel, une lettre een brief, een mail, een uiteenzetting. Une infographie is eigenlijk een verzameling van tabellen en beeldmateriaal. Je kan het ook eens opzoeken, daar zijn heel duidelijke voorbeeldjes van. Bijvoorbeeld over het drugsgebruik bij jongeren. En ze geven dan kadertjes, ze geven dan tabellen en zo verder. Informatie eigenlijk over hoeveel wordt er geconsumeerd door jongeren en zo verder. We gaan daar volgend semester trouwens een voorbeeldje van zien. Passons à la fonction narratieve, de verhalende functie. Dat kennen jullie in het Nederlands ook. Verhalende functie wil zeggen dat je voornamelijk wil vertellen over iets. Je wilt een gebeurtenis, een feit, situeren in de tijd en in de ruimte. En zoiets doe je in een reportage, in een feuilleton, in een scenario, in een reisverhaal, in een blog. Daar kan je vertellen bijvoorbeeld over je tijd tijdens de lockdown. In je dagboek vertel je ook wat je meemaakt of waar je mee bezig bent. In een documentaire over de zeehondjes of over een of ander gebied. Un fait divers is die korte berichtjes, bijvoorbeeld dat er brand is uitgebroken, dat er een aanslag is geweest en zo verder. Een anekdote is zoiets wat je meegemaakt hebt. Bijvoorbeeld van, nu moet ik u toch eens iets vertellen wat me nu overkomen is. Gisteren was ik gaan wandelen met de hond en toen bla bla bla. Een témoignage is een getuigenis. Oké, we hebben dan la fonction prescriptieve. En dat is een functie die ons aanbeveelt, die ons met precisie zegt wat men van ons vraagt, wat men eist, wat men ons oplegt. In dit soort document zegt men ons wat wij zouden moeten doen. Men zet ons aan om iets te doen en men wil ons eigenlijk manipuleren om een bepaalde handeling uit te voeren. Het meest duidelijke voorbeeld daarvan is een reclame voor die tandpasta, want die maakt onze tanden het allerwitst. Ja? Dus een voorschrijvende functie. Ik ben nu eventjes de benaming in het Nederlands kwijt, maar jullie gaan dat veel beter kunnen zeggen. Waarin vind je dat? Le mode d'emploi, de gebruiksaanwijzing. Une recette, daar zegt ook, neem nu dit, breng aan de kook en zo verder. Un avis is een mening. Une recommandation is een aanbeveling. Un tract is eigenlijk een propagandablaadje. Une instruction, een instructie, bijvoorbeeld van een fitnessoefeningen. Een règlement, dat zegt ook duidelijk wat mag en wat niet mag. Un avertissement, een verwittiging. Une annonce publique, dat is wat we nu eigenlijk vinden overal, die affiches over draag uw mondmasker. Une pétition is een petitie. Un message publicitaire, dat is een reclameboodschap, dat is heel duidelijk. Une campagne de sensibilisation is een sensibiliseringscampagne, nu ook voor het coronavirus bijvoorbeeld, wat ze op tv hebben laten zien en wat dikwijls wat je tegenkomt voor die 6 manieren, eigenlijk, of 6 gouden regels, hoe je je moet gedragen. Als laatste functie hebben we la fonction artistico-littéraire. De artistiek-literaire functie. En die dient er eigenlijk gewoon maar om ons te ontroeren, om ons te ontspannen, om ons te amuseren. Dus dat is alles wat niet feitgebonden is. Dat is alles wat, literatuur met de grote of kleine L's. Een gedicht, een kort verhaal, een roman, een theaterstuk, een stripverhaal, een liedje. Alles wat literair is. We gaan voorbeeldjes zien, maar dat is voor een volgend filmpje.